Hallo, mijn naam is Nancy Broers, ik ben 44 jaar en woon in Bocholt, België. Ik lees mijn getuigenis even af, omdat anders door de afasie veel woorden in de afstand van mijn hoofd tot mijn mond verloren zouden gaan. Ik ben geboren als desdochter, met 2 baarmoeders, 2 vagina's. Geboren met spina bifida occulta aan de nekwervels, waartussen zich in de jaren een tumor heeft genesteld die niet te verwijderen valt. CVID van geboorte, dit is een immuniteitsstoornis waardoor ik geen antistoffen aanmaak en waardoor ik tot mijn 7e constant in en uit het ziekenhuis ging. Geboren met een colloïdcyst in de hersenen, die in januari 2013 is verwijderd, met de nodige complicaties, geheugen, concentratieproblemen, afasie, PTSD, tinnitus, ice pick headaches, epilepsie, etc. Ik heb als 21-jarige baarmoederhalskanker gehad, dat was ook desgerelateerd. Ik heb COPD, astma, longemfyseem en door de CVID constant ontstekingen van vooral de bovenste luchtwegen en de sinussen. Ik heb cystes in beide borsten en op mijn lymfeklieren. Daarnaast ben ik gediagnosticeerd als manisch-depressieve borderliner met psychotische episodes. Hiervoor heb ik 46 verschillende soorten medicaties gehad, die niks tot bijna niks afdeden en heeft men als laatste optie meermaals elektroshocks geprobeerd. Ik heb eigenlijk al heel mijn leven pijn, ben dan op een gegeven moment toch van 18 daffelgant codeïnes per dag overgestapt, omdat de codeïne mijn lever aan het aantasten was, op zwaardere medicatie, tramadol, tensmachine, dure geziekpleisters. En de pleisters hielpen wel voor de pijn, maar die sloegen als nevenwerking op mijn ademhaling, waardoor ik langzaam lag te stikken thuis. Wat je niet wilt als COPD-patiënt. Fast forward, toen mijn moeder 4 jaar geleden terminaal was, ben ik voor haar gaan zoeken naar pijnbestrijding en kwam uit bij medicinale cannabis. Heb toen een eerste maal geskyped met Corrie Jelland in Canada en zij heeft me de juiste weg gewezen. Eerst heb ik geprobeerd met roken en verdampen, maar dat deed voor mij persoonlijk bitter weinig tot niks. Ik ben toen overgestapt naar olie en dat was dag en nacht verschil. De ideale olie is voor mij indica met een zeer hoog THC-gehalte in een labo gemaakt, 86%, met toegevoegde CBD en extra terpenen voor mijn ontstekingen onder controle te houden. Maar jammer genoeg is deze in Europa nog steeds illegaal en financieel dus onbetaalbaar om constant te gebruiken. Al mijn dokters en specialisten zijn op de hoogte van mijn cannabisgebruik. Hun reactie is heel uiteenlopend, sommigen staan er volledig achter, terwijl ik door anderen dan word bestempeld als een verslaafde, ook al staat de pijnkliniek achter mijn beslissing. Waarom ik achter de legalisering van medicinale cannabis sta? Cannabis is een medicijn. Het is mijn medicijn en het is een mensenrecht. Kom alsjeblieft uit de kast als medisch gebruiker en steun je medepatiënten en hun vertegenwoordigers. En kijk eens rond je hoeveel mensen liggen te creperen van de pijn en geen verlossing vinden in reguliere medicatie. Want mits er op dat moment enkele jaren geleden geen cannabis geweest zou zijn, zou ik er ook niet meer geweest zijn.